Dan, nou goed, Nina, dan kan je maar gaan. Nou, ga ik je weten wat een dag met die postkar gekomen hebt. En wat denk je hiervan? Mooi. Wacht, wij denken aan die oude dagen. Kerstjes vieren, gebraaide kalkoenen en al daar die soort goed. En om te denken dat dit die eerste rechte poppetjes wat ons van kinders gaat zien. Hoe wil het dan mal wees hier, hoor? Moet niet gloon. Je zal zien. Voor die Duitse speeldozen gaan al die anderen goed aan die afslaan. Die vrouw is stem. Die vrouw. Goed, je nieuwsgierigheid en kindje. Laat ik jou niet denken van kerstfeest aan in Engeland. Op die witke pak, op die bomen daar binnen. Wat is het? Het lijkt op een prachtig kerstfeest iedere gang. Kom, we gaan kijken. Brenda, dit is nou meer as 'n jaar gelede dat die kapper die kolonie binnengestroom en alles verwoed het. Met die hoop dat die barbare beskaafde was, is daar verdra opgestel en hulle land aan hulle teruggekeer, waar hulle onder die leiding van zendelinge volgens hulle eie wette en gewoontes van leef. Hier is een voorbeeld
van hoe die kafferhoofden hulle ooreenkomsten nageleefd. Moord en diefstal is aan die orde van die dag. En elkeen van ons, zarge of dit laat, wordt opnieuw bedreigd met diezelfde lot wat ons een jaar geleden getreft. Aan die overheid het ons niks aan teleurstelling en ongerechtigheid beleven. Ons klachten het op dove oren gevallen. Ons hoop op een beter toekomst is vernietigd. En daarom trekt ons vandaag die wildernis in om een nieuwe land te zoeken, waar ons een onafhankelijke staat kan stichten met vrede, vrijheid en gerechtigheid voor allemaal. Ons verlaat die vruchtbare land van ons geboorte, waar ons ontzaglijke verliezen geleden en gedurige moeilijkheden gekweld. Ons gaan een wilde en gevaarlijke land in, maar dit is beter om met open oor die gevaar tegemoet te gaan, als om uit een hinderlaag onwetend neergezet te worden. Op hierdie weg. Jij beseft mij, Haapje, dat daar gevaren, ernstige gevaren voor mij. Dat weet ons allemaal, Pieter. En jij hebt niet tijd om ons huisje te verlaten? Ons huisje, Pieter. Ons huisje laat niet meer achter niet, maar voor. Als al die vrouwen zo vragen, dan moet ons